De gemeente Bergendal heeft het Green Destination certificaat in ontvangst mogen nemen. De hoogste internationaal erkende onderscheiding op het gebied van duurzaam recreatie en toerisme. Dit certificaat laat zien dat de gemeente Bergendal op de lange termijn bezig is met duurzaamheid. Deze hoogste onderscheiding is best uniek. In de hele wereld zijn er maar 7 plekken die deze onderscheiding hebben ontvangen. Volgens de organisatie Green Destinations heeft de gemeente een goede strategie en een duidelijke visie op het gebied van duurzaamheid. De certificering van ons is een management certificering. Dat betekent dat we niet gaan meten of geen minimum eisen hebben over wat we noemen KPIs, Key Performance Indicators. Dus er is geen minimum aantal afval dat moet worden gescheiden of verminderd of iets dergelijks. We kijken meer naar, is er een doelstelling en doet de gemeente voldoende om die doelstelling te behalen? En wordt dat constant gemonitord. Dus dat betekent dat je heel goed je met je natuur en landschap omgaat in je gemeente. Dat dat ook goed verankerd is in het beleid. En dat je daar ook de mensen in de gemeente meeneemt, de ondernemers, de toeristen meeneemt om dat ook te beleven. De criteria van het certificaat zijn internationaal erkend door de Global Sustainable Tourism Council. Een bestemming wordt beoordeeld op verschillende aspecten. Als je onderneemt of als bezoeker komt, dat je rekening houdt met natuur en landschap. Dat je daar waar sprake is van afvalscheiding ook keurig je afval scheidt, net zoals je dat thuis doet. De standaard dingen, klimaat, water, watertekort, hoe spaar je water, dat soort dingen. Maar het gaat ook over het betrekken van inwoners. Meet je de inwoner tevredenheid met toerisme? Zijn ze nog oké? Eigenlijk alle kanten gaat het op. Ja. Toerisme heeft een grote impact op de inwoners en de natuur van de bestemming. Maar in Bergendal wordt het toerisme in goede banen geleid. We proberen de drukte wat te spreiden. Dat doen we ook met marketing. Dus bewust reclame maken zodat je de mensen spreidt over het gebied. Dat de druk op landschap en natuur zo min mogelijk is. Dus het is belangrijk dat er een toerisme wordt ontwikkeld wat die waarde eigenlijk behoudt. Dus en niet zoals je ziet op sommige plekken in de wereld, dat eigenlijk de waarden die er zijn, dan hebben we het over culturele of natuurlijke waarden, dat die eigenlijk uiteindelijk achteruit gaan. Om langs de kernen te gaan om in kaart te brengen.